een aantal jaar geleden is de inspectie langs geweest en die beoordeelde onze opbrengsten niet voldoende. En de didactische vaardigheden van de leerkrachten werden als onvoldoende beoordeeld. Die 2 items bij elkaar en dan nog wat andere punten, dat gaf ons het predicaat zeer zwak. Jarenlang scoorden Frieske basisscholen heel min, maar de kwaliteit van het onderwijs is bot verbeteren. De extra inspannings van de scholen en de provincie hadden nevens de inspectie effect. Vanuit de provincie rint zo'n 4 jaar het project Boppenslag. Ook de jaren zeer zwakke basisscholen de Wielen Kingma-staten in Ljouwert had daar gebruik van maken. Er is gecoacht, veel coaching geweest in de klas voor de leerkrachten. En er zijn cursussen geweest om de didactiek te verbeteren. En dat alles bij elkaar, ja, dat heeft gewoon gezorgd dat we er gewoon veel beter voor staan. De provincie had het Boppenslagproject de laatste jaren bot intensiveerd. In 2010 dienden er nog 88 scholen mee, nu binnen dat er 224. De resultaten van het voortgezet onderwijs binnen Liek minder positief. Die kwaliteit rint achteruit, toch blikken nu het onderzoek van de inspectie. En voor het voortgezet onderwijs is er geen provinciale type. En de kans dat die er komt is vanwege bezuinigingshek net grut. Boppen dat wordt er in de steden discussieerd of dit wel bij de provinciale taken je het.